Het toerisme naar Zeeland blijft maar groeien en niet alleen langs de kust. Het toerisme meer spreiden, dus wat meer weg van de kust en wat meer naar het binnenland. Dat is al jaren wens in Zeeland. En de cijfers geven dat nu ook echt aan. En verder in deze Zeeland nu. Jeugd-TBS verlengd in moordzaak. En wel of niet naar het kerstdiner. Goedenavond. Het toerisme in Zeeland blijft groeien. Nooit eerder kwamen er zoveel toeristen naar onze provincie als afgelopen seizoen. Blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Er zijn wel een aantal opvallende trends te zien, want het toerisme groeit niet alleen meer aan de kust. De grootste stijging is te zien op Tholen. Het aantal vakantiehuisjes is daar toegenomen en dat is terug te zien in de cijfers. Het toerisme groeide daar in 5 jaar met de helft. Ook op andere plekken in het achterland neemt het toerisme toe. De mensen die meer landinwaarts wonen in Zeeland hoeven zich geen zorgen te maken dat er nu ineens miljoenen mensen bij hen in de gemeente verblijven. Dat valt echt nog wel mee, maar we zien daar wel wat groei die harder gaat. Het toerisme meer spreiden, dus wat meer weg van de kust en wat meer naar het binnenland. Dat is al jaren wens in Zeeland. En de cijfers geven dat nu ook echt aan. Het aantal overnachtingen in de afgelopen 5 jaar is daar toegenomen met 20%. Maar de kust blijft de grootste trekker. Hier komen veruit de meeste toeristen. En ook hier groeide het aantal overnachtingen in de afgelopen 5 jaar. Maar veel minder hard, met 9%. Het groeit in Zeeland, de sector. Hoe komt dat? Nou ja, wereldwijd groeit het toerisme heel erg. En dat zie je eigenlijk overal terug. Dus dat betekent ook dat het aantal mensen dat vakantie doorbrengt in Nederland ook groeit. Ja, en dat verspreidt zich over alle regio's en dus ook in Zeeland. Steeds meer toeristen dus in Zeeland en een groeiende toerismesector. En behalve Tholen is er nog een opvallende stijger, de stad Vlissingen. Daar groeit het aantal overnachtingen met 1/4. De stad telt inmiddels net zoveel overnachtingen als bijvoorbeeld Middelburg. En dus zien ondernemers kansen. Hier recht voor ons luxe fauteuils om van hieruit prachtig zeezicht te beleven. En dan aan die kant een grote king-size bed. Ondernemer Joost van Damme heeft al 2 hotels in Vlissingen. Opende onlangs een 3e en dit wordt zijn 4e. Volgens hem is Vlissingen booming. De cijfers laten nu zien dat er echt wel wat in Vlissingen gebeurt. Waarom denkt u dat het gaat groeien? Nou, de ambitie van de stad, ook alle activiteiten van Dame, ook een uitbreiding van de kerncentrale, ook de bouw van de nieuwe rechtbank. Alles helpt mee. Maar bijvoorbeeld ook een coronaperiode waarbij heel veel Nederlanders ook deze hoek van het land opnieuw hebben leren kennen, maakt dat ze ook heel graag weer terugkomen. Dus de zakelijke reuring, de zakelijke hotelgast en de toeristische hotelgast. En dat samen maakt dat dat aanbod jaar rond voor Vlissingen enorm stijgt. En dus wordt de oude zeevaartschool aan de boulevard verbouwd tot hotel met 70 kamers. Ook dit is een van de pareltjes van het nieuwe hotel. Prachtige kamer met heel veel hoogte aan de voorkant. Het kan natuurlijk ook zo zijn dat er te veel hotels komen, hè? Ja. En dat het aanbod gewoon te groot is. Bent u daar niet bang voor? Nee, daar ben ik niet bang voor. Nee. Ik vind altijd wat Vlissingen uniek maakt, is we hebben en een overkant en een horizon. Heb je alleen overkant, zit je aan een riviertje. Heb je alleen horizon, wordt het een beetje saai. Maar Vlissingen heeft beide. De 18-jarige Middelburger die veroordeeld is voor de moord op Tim van der Steen moet 2 jaar langer in een TBS-jeugdinrichting blijven. Dat heeft de rechtbank in Middelburg vandaag bekendgemaakt. De 15-jarige Tim van der Steen uit Middelburg kwam in januari 2022 om het leven door talloze messteken na een ruzie over €50. 2 broers werden veroordeeld voor de moord. De jongste broer was pas 15 jaar toen hij de moord pleegde. Hij kreeg de maximale straf van 1 jaar cel en jeugd-TBS en dat is dus nu met 2 jaar verlengd. De oudste broer hoort volgend jaar of zijn TBS-behandeling verlengd moet worden. Hierachter ligt het ommetje van Ellemeet en we hebben hier direct vrij zicht op de duinen. Dus het benadrukt hoe Ellemeet eigenlijk een dorp is, verbonden met de zee, zicht, maar ook met agrarische velden om ons heen.
Maar wellicht gaat dat allemaal verloren door een zonnepark. Strandpark de Zeeuwse Kust wil dat hier in Ellemeet bouwen tot grote frustratie van deze inwoners. En daarom zijn ze een petitie gestart. Wat wij willen bereiken is dat de gemeenteraad wetten en regels opstelt om ervoor te zorgen dat de leefbaarheid van het eiland goed blijft. Omdat dit een open gebied is waar mensen moeten leven, waar mensen moeten wonen. En wat een ontzettende aantasting van de omgeving en natuur zal zijn. Er zijn nu ruim 800 handtekeningen gezet. De petitie wordt half januari aangeboden aan burgemeester en wethouders van Schouwen-Duiveland. Zeeuwse oliebollenbakkers vallen in de prijzen. Volgens de jury van Oliebollentest Online vind je de lekkerste in Zeeland bij de kraam van Jan van Huet in Sas van Gent. Hier op archiefbeeld omdat hij al vaker won. Zijn oliebollen krijgen een 8,5 waarmee hij ook stijgt op de landelijke ranglijst. En de lekkerste oliebol in de provincie Brabant blijkt ook uit Zeeland te komen. Winnaar is daar Emiel Mobron, die met een kraam in Etteleur staat, maar Emiel komt uit Tolen. Zijn recept voor de perfecte oliebol. Knapperig van buiten, een beetje smeuig van binnen. Lekkere vulling, genoeg rozijnen, niet te veel krenten. En dan heb je een goede oliebol. En ook Emiel kreeg van de jury van Oliebollentest Online een 8,5. De griepjes en de virussen nemen ondertussen weer toe, meldt het RIVM. Als je verkouden of grieperig bent, is het dan verstandig om met de kerstdagen aan te schuiven aan een drukke eettafel? Dat is best een dilemma. Al heel wat mensen doen vandaag hun kerstinkopen bij de supermarkt. Maar wat als nou opeens iemand uit de familie een griepje heeft opgelopen? Wijzig je dan de plannen of zeg je het helemaal af? Dan wordt er wel afgezegd, ja. Nee, we zijn onverbeterlijk optimistisch. Hè. We worden niet ziek. Dus nee, dat gaat goed komen. Daar houden we geen rekening mee. Ja, als iedereen ziek is, dan stopt het. Maar dus nee, we blijven doen wat we van plan zijn. Niet echt meer. Ja, we kijken wel als er iemand verkouden is of zo. Van, laat je even testen als we met een groot gezelschap zijn. Maar normaal gesproken gewoon binnen het gezin. Nee. Waar doe je dan goed aan als je de griep tijdens de kerst toch wil ontlopen? Het moeilijke is, wij zijn sociale wezens. Wij gedijen gewoon heel goed bij lichamelijk contact en bij fysieke nabijheid. Wij hebben dat nodig. Niet alleen om gelukkig te zijn, maar ook ons immuunsysteem. Ons hele lichamelijke welzijn hangt af van onze sociale aard. Dus zorg dat je gewoon goede hand- en hoesthygiëne houdt. En dat je zorgt dat je uit je eigen glas drinkt. En dat je een beetje afstand tot elkaar houdt. En de ruimte is goed lucht. Dus als er dan een virus in de ruimte is, dat hij zich ook goed, dat hij goed geventileerd wordt en dat hij weg kan. En ook hartverwarmende kerstpakketjes voor huisdieren en hun baasjes. De Dierenvoedselbank van Dierenwelzijn Zeeland helpt mensen die in een financieel lastige tijd zitten en als gevolg daarvan niet goed voor hun huisdier kunnen zorgen. Een extraatje met Kerstmis is dan meer dan welkom. Nou, op het moment zijn we pakketten aan het maken, zoals we elke maand doen voor de Dierenvoedselbank. Maar dit keer is er nog wat extra's bij en dat is een kerstpakket. Die worden dus gemaakt door mensen die dat schenken aan de Dierenvoedselbank. Nou, kijk, dit is bijvoorbeeld een pakketje voor een hond. Nou, heel leuk speelgoed erbij. Maar ook wat lekkers voor het baasje. En de een maakt er 1, maar er zijn er ook mensen die maken er 20. Kattentrimsalons die er 20 maken. Maar er zijn ook mensen die komen 1 pakketje brengen. En dat is, het is gewoon zo bijzonder. Ook al is het nog zo koud in die loods, wat we allemaal aan het doen zijn. Maar het geeft toch altijd een heel warm gevoel. Wij hebben rond de 120 gezinnen. Walcheren, Beverlanden en Zeeuws-Vlaanderen die wij verzorgen. Je mag alleen lid worden als je je dieren al hebt toen je in financiële moeilijkheden kwam. Maar mensen vergeten ook wel dat hoe belangrijk een dier kan spelen in iemands leven. Hè? Mensen komen toch buiten met een hond, ze hebben toch aanspraak van hun kat. Er is toch altijd iemand thuis, als je thuis komt, zeg maar. Goedemorgen, Dierenvoedselbank. Kom je naar beneden? Oh, lekker eten. En een kerstpakketje? Ja, het is gewoon echt geweldig. Als je tegenslagen krijgt in het leven, dan kom je in één keer aan de onderkant van het lijntje om het samenleven terecht. En dat je dan toch je maatje kan houden, ja, dat is echt geweldig. Nee.
Zo, goedemorgen. Goedemorgen. Dierenvoedselbank. Ach, leuk. Hondjes ook weer blij. Kijk. Hè? Heerlijk toch? Wat moet je anders van? Ik heb verder geen familie hier, dus je zit helemaal alleen. En heeft u honden, katten, wat heeft u? Zal ik ze even pakken? Ja. Leuk. En wat betekenen deze diertjes voor u? Alles. Alles. Daar zijn we weer. En dan heb ik ook iets voor jullie. Dus Wat lief. Ja, voor iedereen. En Wat leuk, dankjewel. ja, geweldig. Ik kan het niet betalen. Ik heb 40 euro per week van mijn WO. Daar kun ik niet, helaas niet van doen. En ik kan ze niet missen. Hoi. We hadden vandaag een afwisseling van wolken, enkele buien en ook zon. Er stond in Zeeland een vrij krachtige noordwestenwind. En de temperaturen lagen rond 7 à 8 graden. Maar tijdens een bui kan het snel 4 graden kouder zijn. Vannacht klaart het op en ook morgen en de kerstdagen verlopen grotendeels droog. Al kan uit de bewolking soms wat motregen vallen. En het wordt zachter met temperaturen rond 9 à 10 graden. Geen witte kerst dus. Maar wel heerlijk weer voor een kerstwandeling. En morgen op Omroep Zeeland Radio en ook hier op tv tussen 1 en 5... de Zeeuwse kersttop 30. Welke kerstnummers zijn nou het populairst bij Zeeuwen? En wat voor gevoelens hebben de Zeeuwen bij hun favoriete kerstplaat? En verslaggeefster Simone Gideons gaat op pad om kerstpakketten uit te delen. Kijken en luisteren dus morgenmiddag naar de Zeeuwse kersttop 30. En tot zover deze Zeeland Nu nog een hele fijne avond. En graag tot morgen.